hartelijk welkom. Het is weer een fantastische middag van de jeugdcarnavalsvereniging Pannenshop. Veel hebben de proclamatie, veel hebben een aantal optredens. En ik zou zeggen, veel jikkeren, laat ik verrassen, laat ik zien wat hier vanmiddag allemaal gebeurt. Wenn ein Mensch nicht hineingeht, dann verdrückt das die Lebergewalt. Fühlt sich gar nicht gut, ist das selber schuld. Läppchen en lutschen is ook verkeerd, nötig is dat het niet leert en kunt. Voor de prijs komt ie. Hey Joy! Aan de wand dit. En hier van de prinses komt ie. Hey Joy! Total angesteckt und ich weiß, die Zeit mit euch wieder heiß. Karneval vieren, kannst du dich leren van King Zavar. Ligst du nog warm bij de mam op een arm, dan liefst het schonkelen al. En de mam die dit en doet iets met, de zingt en schonkelt met. Kom, schonkel het richtig met. Hier staan ze dan. Joy die eerste, Bo die eerste en onze adjudant Roel. Voor die drieën krachtig driewerf, alarm op. Joy die eerste, Bo die eerste en dan was Roel. Fantastisch. Afgelopen jaar op de dienstig, dat Warrelsjaar, daar heb zich groot gekweten op der dag. Wat heel veel spaas had ik gehad, ook na afloop. Dat ze de hieringen nog eens een keer uit de tongongs opgraven. Of wo natuurlijk nog oude maatstaven. Ik weet het nog. Maar tot die tijd hebben ze de prinsenmedaille. Dan kunnen ze als echte prins door je leven gaan. Dus ik zou zeggen op dit prinsenpaar en op de Pannenshop een driekrachtig alarm op zo'n eerste. Op hun eerste. Op de eerste de Pannenshop. Joy, voor Joy hier. En hij wil nog erbij blijven. De jongens weer in elkaar wat gek. En de wil hier met een Pannenshop metgaan. En ik vind toch om zijn blauwe jas. Veel geluk, veel sterkte de komende jaren. Maar dat is zich wel toevertrouwd.
gaan ze zo meteen gaan ze onder die paraplu uitrollen. En dan kunnen we ons allemaal met helpen. Vertel af, van 11 bis 1 en dan komen ze door. We beginnen met 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, daar spelen ze dan weer in elkaar. Hier staan ze, neven elkaar. Kijk eens zo, wat een regen van confetti. Hier staan ze neven elkaar. Ja, en ze schreven ze genoeg. Kasper en Kiki. Kasper en Kiki. En het mooiste van dit koppel is dat ze familie van elkaar zijn. Kiki, vertel eens. Zusje en broertje. Ja, ze komen uit één familie. Nou ja, oké, dat hangt allemaal. Goed, met velen. Ik zie het daarachter. Zo. Ik houd van Kasper zijn de voetje maar goed als je dit zit doen. Help ze maar. van lekker stappen tot de of weer aan het buffet. Eventjes een beetje aan de tafel, want de fotografen die willen ook wat. Met een heerlijk pelsje en een lekker sigaret. U gaat de Giga van het Salzburgerveld. Deze goede Niet paarden. lekker om En te de spelen. zingen, dat zit me in het bloed. Kom ik dan En toe de kruis natuurlijk ook in doen. de nacht. Zo. Ik maak mijn vrouw Niet te dan voren wakker staan, want de en zeg fotografen me willen in het natuurlijk land. ook wat. De lieden gaan voor de regen uit. Om mensen een fotootje te maken. Ik dan, hier is En die natuurlijk. man, ik ben geslaagd, maar daar ken ik niks aan doen. Natuurlijk. Boslussen. Ik kreeg een rustje En van mijn dat broek is en doe eens, ik dit vind seizoen het zo 2016. Dat is het 38e ruggevaar van hier kan er wat voor je bij zo. Hier is ze weer pauze op. Ja, doe er nog een keer. Kasper de eerste. Juist. Kijk de eerste. Hier is ze weer pauze op. Ja. En daar zijn ze dan, Tom en Yvonne, met zo'n prachtig staalkinger. De bellen ophangen aan de papa en de medaille aan de mama. Zo zijn de goede best, kapitein staan, kapitein staan. Papa hier ook zo, hier wat we hier zijn. En van mama natuurlijk ook. Hier is zo. Zo, nou is het stand compleet dan. Nu is het stand compleet. Wij willen alleen blijde en vrolijke gezichten zien. Oké. Wie zagrijnig kijkt, geeft een rondje. Lachen allemaal, lachen. Wie zagrijnig doet, die geeft er 2. Dus echt lachen blijven, echt lachen blijven. Vanaf vandaag tot het einde van de carnaval gaan we zelf op tijd naar bed. Juf en meesters, AUB begrip. Juffrouw, jawel juffrouw, even begrip hè, even begrip. Ja. Zodra de muziek speelt, gaan de voetjes van de vloer en maken we spas en plezier. Goed zo, voetjes van de vloer, pas op de weer. Dat is een goeie. De glazen van papa en mama zijn vanaf nu steeds gevuld. Zolang deze gevuld zijn, hoeven wij nog niet naar huis. Die hebben zich al voorbereid. Heel goed. Komt-ie. Met de Polonaise doet iedereen mee, van jong tot oud. Protheses en valse gebitten kunnen na afloop worden opgehaald bij de gevonden voorwerpen. Dat is allemaal een gemeente vast. Het is toegestaan om met je meest gekke gezicht op de foto te staan. Dat is ook heel duidelijk. We eten vanaf vandaag meestal vanuit de snackbar. Drinken, lachen, dansen en zingen doe je samen met deze dagen. Zie je iemand stil en alleen, trek deze dan in de feestketen. Oh, dat is een heel mooi streven. Heel mooi streven. Wij prins Kasper de Eerste en prinses Kiki de Eerste eindigen met een driemaal krachtig Allah, Allah, Allah. Dus, nog een keer.
helemaal krachtig alarm op kast van de eerste. Op kind de eerste. Op Jezus weer pauze op. Oh, super. Ja, goed zo, Barry. Rood, geel en groen is de kleur van vasteloven. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Vol en plezier van de burger tot de noven. Rood, geel en groen, zuus de roep weer overal. Van de Jeffries. Groen is de kleur van vasteloven. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Rood, de voetbaltrainer. Van de burger tot de noven. Rood, geel en groen, zuus de roep weer overal. Ik denk dat ik mijn zorg vanzelf weer vergeet. Want het is bedienen de groenstappen. Ja, we zien de ganze familie. Wachten we even met Kan mich bij de vriend. de Hoe ik weer een beeldje kind kon hapen. De ganse buurt die is versierd, er is beget te doen. De vlaggen hangen boven alle deuren. De zuzen dan de lui, daar heeft bestemming in de grond. En wat niet goed kan, dan zien weer die kleuren. Rood, geel en groen is de kleur van vasteloven. Rood, geel en groen is de kleur Oké, van zit de fotograaf voor de vereniging. Helemaal geweest. van de burger tot de noven. Rood, geel en groen, zuus de roep weer overal. Rood, geel en groen is de kleur van vasteloven. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Rood en plezier van de burger tot de noven. Rood, geel en groen, zuus de roep weer overal. Goed zo, aan de woord van Roosevelt. Waar is het tot den vende, wat zit dat door in moe? Ja, in Maastricht en nog weer in Suzanne. Daar hingen sfeerdikkens de ja op Pedrenhoek. De vlag die hing weer uit in alle straten. De ganse buurt die is versierd, er is weer get te doen. De vlaggen hangen boven alle deuren. De zuzen dan de lui, daar hing weer stemming in de loop. En wat mij goed wil, dat zien weer die kleuren. Rood, geel en groen is de kleur van vasteloven. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Vol en plezier van de burger tot de noven. Rood, geel en groen, zuus de roep weer overal. Rood, geel en groen is de kleur van vasteloven. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Vol en plezier van de burger tot de noven. Rood, geel en groen, zuus de roep weer overal. Rood, geel en groen is de kleur van vasteloven. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Vol en plezier van de burger tot de noven. Rood, geel en groen, zuus de roep weer overal. Ja, daar hebben we dat. Alles op Roosevelt. Allemaal gewoon doen. Alles op. Incredible. Incredible. We hebben natuurlijk onze jongens Prins Sander met zijn adjudant in rood van 11 en het drinkdoelenbed meegebracht. En onze Sander wil geen het zagen. Lief pannenshoppers, wat een geweldige middag wordt hier georganiseerd hij in het Schaatsbergenveld. Een aantal lui die al jaren metwerken om ervoor te zorgen dat de vastelovend in het Schaatsbergenveld sprankelt, zijn onder andere de lui die al 11 jaar lid zijn van de pannenshop. Ik wil nog Geer, Martin, Marion, Dominique en Caitlin Streng, Mark Fresh feliciteren met een 11-jarig jubileum. Proficiat. Geer zorgt al 11 jaar voor veel pas aan boord. Ik wil het prinsenpaar
prins Casper en prinses Kiki natuurlijk ook feliciteren met hun prinsschap. Eerst heren met zielen persoonlijk beoordelen. Ik ben ziek! En natuurlijk ook de Casper. Ik ben ziek! En met medewerking van zijn adjudant willen we een driemaal krachtige Holland uitroepen. Op Sandminister! Op de winkelen! Op Jesse de Pannenshop! Ze kunnen het nou eens maken. Casper en Kiki, draag die medailles van deze vereniging met trots en met ere. Vergeet het niet, ook voor jullie eigen vereniging, vergeet het niet te dragen. Maar dat kost jullie alles geld. Om van hier, voor de Pannenshop, als voor de Prinsengarde. Denk daar goed aan, we houden dat wel in de gaten. Dus die stickers knippen ze nog stiekem door, dus let maar goed op. Hartstikke bedankt voor jullie komst. Wij zullen op de dag het ook weer leuk worden. Bovenop de bergen, de Alpenrijn, lopen alle kugens stillig in een rij. Maken ze plezier, ze klingelen en klangelen en blansen tegelijk. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Jesse weer de Pannenshop. Ah! Jesse weer Kuurberg. Ah! Zeker Kuurberg. Ah! Uiteraard was hartstikke bedankt voor jullie. Hartstikke goed aan hem te zien. Het is een geweldige vriendschap die we de afgelopen jaren hebben opgebouwd. En we zullen elk jaar gaan. Geer hij. Tuurlijk een geweldig prinsenpaar die Kiki en een beetje naam de jong Casper te verwelkomen en te feliciteren met hun dingen. Hoe het is om jeugdprins te zijn van de Pannenshop. Leuk, Kiki is mijn prinses en Roel de adjudant. Wat doet Roel bij jullie? Hij brengt ons naar bestemmingen, naar carnavalsverenigingen. En wat gaan jullie daar doen? Met andere verenigingen samen carnaval vieren. En moet je dan onderscheidingen uitreiken of krijg je onderscheidingen? Wat is daar eigenlijk het doel van? Je moet medailles ruilen van alle verenigingen. Dus jij krijgt van degene een medaille en je geeft het ook weer aan de andere eentje terug. En ga je ook met de optocht mee? Ja.
Hoe zal dat worden? Leuk. Wat verwacht je daarvan? Veel. Maar je zit dan heel hoog op een wagen en ga je dan snoepjes naar het publiek gooien? Ja. Is dat dan allemaal voor je geregeld?